Het was passen en meten op de trappen in het Odapark. Alle prinsen en prinsessen van de basisscholen uit gemeente Venray kwamen samen voor een groepsfoto. Ruim 30 hoogheden waren aanwezig en veel basisscholen werden vertegenwoordigd. De paddenpoel in Wansum. Van de Peterspande. De klimboom. En hoe hebben ze bepaald dat jij prinses wordt? Nou, je moest je opgeven en toen hebben we loodjes getrokken. En uiteindelijk was jij de gelukkige. Ja. Mijn moeder liet een appje zien van de meester dat de meester had gebeld. En toen? Toen dacht ik al, ik ben prinses. Er worden ballonnen geprikt en wie uw naam eruit komt, die wordt het. Maar dat ging zo ook met de adjudanten, de NAR en de Raad van 11. En was je er blij mee? Ja. Ik dacht, is het echt, ben ik nu echt prins? Ja, dat dacht ik. En toen was ik blijkbaar echt prins, ja. En toen sprong je gat in de lucht? Ja, best wel. Mijn moeder kwam naar voren gelopen met de oude steek van mijn vader, want die is ook prins geweest. En toen zette die bij mij op en toen zei ze van, het staat je best goed. En ik zo, ja, hoe zou je dat vinden als je dat morgen ook opkrijgt? En ik zo, echt? En toen wist ik dat ik prins werd. Nou, op school moeten we langs de klassen gaan. En vrijdag is de optocht. En dan gaan we nog in de aula een feestje bouwen. Ja, dat we gewoon heel veel lol met z'n allen kunnen maken. Dat de optocht een geweldig succes wordt. De middag in het Odapark werd georganiseerd door Jeugdvastelovensraad Rooi. Jan Broeren is een van de initiatiefnemers. Hij vindt het vooral belangrijk dat kinderen de oorsprong van een vasteloven niet uit het oog verliezen. Vanmiddag komen alle schoolprinsen, jeugdprinsen en schooljeugdprinsessen van alle scholen van de gemeente Venray bij elkaar. En dan gaan we een hele leuke middag voor organiseren. Dat houdt in dat zo dadelijk, als iedereen binnen is, dan houden we een presentatie. Wat is carnaval? Waarom vieren we het? Wat doen we allemaal met carnaval? We vragen dan de kinderen heel goed op te letten, want de bedoeling is, als die presentatie geweest is, dat ze dan namens de school een vragenlijst invullen. En wie dan de meeste vragen goed heeft, die school die krijgt dan de wisselbeker voor 2018. Ja, het is belangrijk dat ze weten wat de achtergrond is van carnaval. Want ze kijken naar de carnaval toe en dan denken ze alleen hossen en wat drinken en wat snoep en dergelijke dingen. Maar er zit ook wat achter. En wat daarachter zit, dat proberen wij de kinderen duidelijk te maken. Iedereen is welkom en we moeten leren om daar gezamenlijk gewoon iets leuks van te maken. En dat gezamenlijk iets leuks van te maken, daar draait het om. En kijk jij altijd lang uit naar carnaval? Nou, we zijn met 4 vrienden. Gerard Linders, Gaat Helders, Anton van der Sterren en ik. We zijn eigenlijk het hele jaar een beetje bezig met alles. Is het niet voor de jeugd, dan zijn we met onderhoud van de hal bezig of met archief. Ja, we vervelen ons niet, laat ik het zo zeggen. En we vinden het gewoon hartstikke leuk om dat voor de jeugd van Venray te doen. Er moet wel even gelachen worden. Nee, doe even die veren van die prinses voor jou even naar de zijkant van je. Ja, helemaal goed. Hou hem maar met de andere hand even vast dan.